De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Lof zij u Christus. Op de avond van de eerste dag van de week, toen de deuren van de verblijfplaats der leerlingen gesloten waren uit vrees voor de Joden, kwam Jezus binnen, ging in het midden staan en zei: vrede zij u. Na dit gezegd te hebben, toonde hij hun zijn handen en zijn zijde. De leerlingen waren vervuld van vreugde toen zij de Heer zagen. Nogmaals zei Jezus tot hen: vrede zij u. Zoals de Vader mij gezonden heeft, zo zend ik u. Na deze woorden blies hij over hen en hij zei: ontvangt de Heilige Geest. Als gij iemand zonden vergeeft, dan zijn ze vergeven. En als gij ze niet vergeeft, zijn ze niet vergeven. Thomas, een van de 12, ook Didymus genaamd, was echter niet bij hen toen Jezus kwam. De andere leerlingen vertelden hem: we hebben de Heer gezien. Maar hij antwoordde: zolang ik in zijn handen niet het teken van de nagelen zie en mijn vinger in de plaats van de nagelen kan steken en mijn hand in zijn zijde leggen, zal ik zeker niet geloven. 8 dagen later waren zijn leerlingen weer in het huis bijeen en nu was Thomas erbij. Hoewel de deuren gesloten waren, kwam Jezus binnen, ging in het midden staan en zei: vrede zij u. Vervolgens zei hij tot Thomas: kom hier met uw vinger en bezie mijn handen. Steek uw hand uit en leg die in mijn zijde. En wees niet langer ongelovig, maar gelovig. Toen riep Thomas uit: mijn Heer en mijn God. Toen zei Jezus tot hem: omdat ge mij gezien hebt, gelooft ge. Zalig die niet gezien en toch geloofd hebben. In het bijzijn van zijn leerlingen heeft Jezus nog vele andere tekenen gedaan die niet in dit boek zijn opgetekend. Maar deze hier zijn opgetekend opdat gij moogt geloven dat Jezus de Christus is, de Zoon van God. En opdat gij door te geloven leven moogt in zijn naam. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Pasen is geen eenvoudig feest. Jezus verrezen uit de doden. Wat betekent dat gegeven? Heeft hij getoverd? Is het een goddelijke truc? Velen bezien Pasen op die manier en dan kun je er snel op uitgekeken zijn. De verrijzenis van Jezus geraakt dan op het niveau van de paashazen en de eieren. En daar ben je zeker snel op uitgekeken of toch zeker op uitgegeten. Het kerkelijk feest van Pasen duurt 50 dagen en dat is niet voor niets. We hebben namelijk de tijd nodig om het geheim van Jezus' verrijzenis op ons te laten inwerken. Zo heeft de kerk de afgelopen week het paasoctaaf gevierd met elke dag een ander verrijzenisverhaal, met daarbij verklarende bijbelteksten uit het Oude en het Nieuwe Testament. Wie deze verhalen goed beluisterd heeft, valt onmiddellijk iets op. De verrezen Jezus wordt namelijk niet direct herkend. En Jezus geeft zelf een antwoord op het waarom. Hij zegt tot Maria Magdalena: raak mij niet aan, want ik ben nog niet opgestegen naar mijn vader en uw vader. Dat wil zeggen, Jezus is niet teruggekeerd naar onze aardse dimensie. Zijn leven, ook in het lichaam, heeft alleen nog met God van doen. Het is een totaal nieuwe wijze van leven. Vervolgens valt op dat alleen degenen die bij hem waren onder het kruis hem snel herkennen. En dat zijn Maria Magdalena en Johannes de Evangelist, die samen met Jezus' moeder onder het kruis stond en ondanks alle pijn niet wegliepen, maar de kruisdood van Jezus aan zich lieten gebeuren. Met andere woorden, je kunt Pasen en dus Jezus' verrijzenis niet los van Goede Vrijdag verkrijgen. Begrijpen? Laat staan smaken. We zien dat ook in het verschijningsverhaal van vandaag. Jezus toont zijn leerlingen zijn wonden in de handen en zijn zijde.
Allereerst om te laten zien, hij is het werkelijk. De apostelen worden echter in Thomas ook uitgenodigd de wonden te betasten en erin door te dringen. Thomas legt zijn hand in de wond van Jezus' hart. Die wonde is niet langer bloederig, maar wel reëel zichtbaar. En wat is Thomas' reactie? Hij roept uit, mijn Heer en mijn God. Toch ziet hij niet meer dan de mens Jezus voor zich. Er is nog een ander belangrijk zinnetje in het evangelie. Nadat Jezus hun de vrede gewenst heeft, blaast hij over hen en hij zegt, ontvangt de Heilige Geest. En dan komt het hoge woord eruit. Wiens zonden gij vergeeft, hun zijn ze vergeven. Vergeven is een van de moeilijkste opgaven in ons menselijk leven. Veel ruzies en spanningen in het groot en in het klein broeien voort, omdat wij niet willen of niet kunnen vergeven. Vaak staan littekens daarbij in de weg. Littekens. Jezus nodigt de leerlingen uit zijn littekens aan te raken. En daar moet je veel mensen al helemaal niet mee aankomen. Soms helpt een therapie mensen om met hun littekens te leren omgaan. Bij Jezus echter is meer aan de hand. Ook hier mogen we allereerst, zoals in een goede therapie, de vraag stellen, waar komen die littekens vandaan? En die vraag brengt ons opnieuw terug naar het kruis op Goede Vrijdag. Jezus is niet toevallig gestorven. Het is hem ook niet als noodlot overkomen. Hij heeft zichzelf uit liefde overgeleverd. Hij heeft zich niet voor de haat en nijd van zijn vijanden afgesloten. Integendeel, hij heeft alle haat, nijd, bedrog, jaloezie en moordlust op zich genomen. Hij heeft ze op het kruis gedragen en verdragen. En uit kracht van zijn goddelijke liefde heeft hij dat alles ook nog eens weggedragen. En daarom zijn zijn littekens geen pijnlijke wonden, maar vreugdetekens. Thomas mocht door in aanraking te komen met Jezus' wonden die werkelijkheid ervaren. En hij niet alleen. De eerste lezing verhaalt ons vandaag dat de menigte die het geloof had aangenomen alles gemeenschappelijk bezat. Ze deden alles gezamenlijk en deelden met hen die niets hadden. Waren er dan bij hen geen problemen? Natuurlijk, net zoals bij ons. Het geloof echter dat Jezus Gods Zoon is en dat zijn verrijzenisliefde genezend en vergevend werkt, dat gaf hun de kracht dit met elkaar te delen en in navolging van Jezus elkaar te dragen en te verdragen. In goede en kwade dagen, in armoede en rijkdom, in ziekte en gezondheid, al de dagen van hun leven. Pasen is geen truc en God heeft in Jezus niet getoverd of gegoocheld. We mogen echter met de eerste geloofsgemeenschap geloven en ervaren dat het gebeuren aan het kruis uiteindelijk zichtbaar maakt dat in Jezus de goddelijke liefde al het kwaad heeft overwonnen. En wel door het te dragen, weg te dragen en door het in zijn liefde positief te verteren. Mogen dit paasgeheim ons deel worden door de vruchtbare viering van heel die rijke paastijd. Amen.